Goeiedag, ek is Bromilda Swartboy van die George Herald. Vandag kuier ek op Herald, by die Herald Meander Plaasfees en ek is saam met 'n paar van die Reel Dansers. Goeiemôre julle almal. Goeiemôre. Sê vir my 'n bietjie, wat is jou naam? My naam is Nadia van die Kerk. En jy is? Buiten Delport. Het julle vandag lekker gedans? Ja. So vertel vir my 'n bietjie hoe lank dit vir julle geneem het om die dans saam te stel. Want julle was so passievol toe julle gedans het. Dit het nie lang geneem om As toe weer, ja. 2 jaar. Sjoe. Maar baie geoefen. Die dans So, geoefen. vertel vir my 'n bietjie meer van al die dansbewegings wat saamgestel is in die Reel dans. Je moet met je voeten bewegen, je moet kunnen dansen. Je moet net samen met muziek gaan. Probeer dit maar. Okay, gaan julle miskien nou vir my ietsie wys? En ek is nou saam met Reino, die man agter die koreografie van die Reel dansies. So Reino, vertel my net meer oor jou gemeenskapsbetrokkenheid en jou verantwoordelikheid in die gemeenskap met die jeug en die kinders hier in Herald, Uniondale en Avontuur. Okay, ja, nee, my betrokkenheid is om te zien dat die kinders talenten wordt ontwikkeld. Ik onthoud toen ik klein was er niemand, ik zelf is een muzikant en als zanger ook. Er was niemand dat voor mij rechtig kon helpen en dus omdat ik geweet, het is belangrijk om die kinders maar natuurlijk te helpen. Ja, zo op die ogenblik doen ons reeldansontwikkeling, dramaontwikkeling, zangontwikkeling, spiritual dansontwikkeling. Onze muzieklessen wat ons aanbiedt in die scholen, zoals is redelijk doenig in Uniondale area met talentontwikkeling. Met alles wat op die plaats gebeurt. Hierdie Herald Theaterfeest is voor mij een vreselijke hoogtepunt in mijn leven. Kijk, hij is een highlight op mijn kalender, want hij wordt nou weer afgemerkt voor 2018, zal ik maar zo zeggen. En dit is rechter voor mij een vreugde om deel te zijn van. Ik persoonlijk, woordkunstenaar, maar mijn voorkeur is om stories te vertellen. En zoals mijn focus is oorspronkelijk op de Mappeland stories, omdat ik van de Mappeland is. En ik voel al die jaren, andere mensen gekomen en onze stories vertellen. Hoe kan je zijn eigen stories vertellen? Zo dit is waar ik eenvoudig begin met die story vertellen. Want ik heb de liefde daarvoor om te luisteren naar andere mensen's stories. Want ik geloof elke mens heeft een story om te vertellen. Maar ik probeer om humor in te brengen in onze stories. Want als je eindelijk naar beide die stories luistert, is beide een goed hartzeer. Er is eindelijk iets om te lachen. Maar ik denk ons proberen het op een humoristische manier. Ik hou vreselijk van lachen en ik wil ook mensen met meer lachen en ik wil alle mensen laten lachen.